Het gebeurt niet voor het eerst, maar iedere keer weer is het even pijnlijk. Dieven die op plundertocht gaan op een kerkhof. Nu weer in Swalmen, waar onder meer een graflantaarn en een kandelaar verdwenen. De parochie laat weten dat het geen vrijwilligers heeft om het hek 's avonds te sluiten. Maar wel of geen gesloten hek, een begraafplaats zou toch heilig moeten zijn. Dat is verschrikkelijk, ja, omdat dat die dierbare ligt daar en je zet er met een bepaalde intentie gaat op. En dan gaat een andere er zomaar met weg en dat is echt heel ernstig. Het kerkhof in Swalmen heeft last van grafschenners. Dieven verstoren de grafrust door spullen te stelen van de graven op de dodenakker. We hangen een kandelaar, een graflantaarn en een vaas. Alles van brons. Dus in mijn ogen zijn er dieven bezig geweest die op metalen oet zijn. Want dat is aan de lopende band dat het gebeurde. En dat is wel heel erg triest dat ze hier van de graven niet af kunnen blijven. Het is ook een heel groot kerkhof, zoals je kunt zien. En dat maakt het makkelijk voor mensen om hun gang te gaan. Kijk, dit is een van de graven wat onlangs bezocht is door dieven waar de bronzen lantaarn weg is gehaald. En de familie heeft er een andere lantaarn tijdelijk opgezet. Dus dat is een van de graven waar de laatste 3 weken iets verdwenen is. En toen kregen we wel eens als kerkbestuur het verwijt van ja, de kerkhof werd net gesloten. En dan vroeg ze eigenlijk om problemen, maar dat zijn echt niet zo. Het fijnste zou zijn dat we toch het kerkhof weer kunnen sluiten, s'avonds en 's morgens kunnen openen. Dat iemand komt die ons daarmee gaat helpen. Pastoor Krasborn is vol vertrouwen dat de daders binnenkort in de kraag gevat gaan worden. Dankzij oplettende buurtbewoners. In Zwaan wordt heel goed op ingelegd. En ja, nu men daar kennis van heeft genomen, nu gaat men inderdaad, ja, die gaan opletten. Echt. En dat hebben we binnen een half jaar.